Hallo dames en heren, leuk dat jullie kijken naar een splitsplinternieuwe video. En vandaag ga ik chatten met vreemden. Trouwens, ik heet Arthur van Leeuwen. Jongens, even kijken. Ik ben Sandra. Ik ben 15 jaar oud en ik zoek een vriendje. Dus dat gaan we dus even doen. Ik ben een meisje. Ik kan niet zo snel typen, jongens. Sorry daarvoor. Dus... ja, ik moet gewoon typlessen gaan hebben van Typtopia of zo, weet ik veel. Ik een jongen, wat toevallig dat... ja, dat is heel toevallig. Hoe oud ben je dan? Vraagteken. Oh, hij schrijft het ook al. Netjes, nice, nieuws. Supercool. Ik ben 17. 15 staat op het papiertje. We moeten wel een beetje... het papiertje, zeg maar, doorgaan. Ik en 15. Dus ik ben 15. Maar dat heb ik niet zo goed getypt eigenlijk. Erg. Zou ik zeggen van... weet niet. We gaan gewoon mysterieus. Sandra is een beetje mysterieus, denk ik. Ik denk dat Sandra een mysterieuze type is. Die, Dat is gewoon cool. Hij zegt, oké, hoe heet je? Ik ben Sandra. Wij zijn Sandra natuurlijk. Natuurlijk. En Sandra is wel een type die voorzichtig is. Die meer houdt van voorzichtig zijn in plaats van gelijk grijpen. Ik, Lorenzo. Hallo. Lorenzo. Oh shit, ik word geappt. Of ik krijg een berichtje op mijn mobiel. Dat is zo kut. Dan ben je aan het filmen. En dan... ik doe me heel even in mijn zak. Sorry. Oké, we gaan weer verder. Hallo Sandra. Dit is toch raar. Hoe zie je eruit? Hoe omschrijven we Sandra? Hoe omschrijven wij Sandra? Ik heb mooie blonde... haren, van hockey, weet ik veel jongens. Dit is even een soort van expeditie Robinson of zo, weet ik veel. Ik hou van hockey. Ik ben een mooie blonde haren. Ik heb hele mooie blonde haren. Mag ik een foto van je zien? Shit. Nee, dat durf ik niet zo goed. Punt. Ja, want Sandra is natuurlijk een teruglopende type. Dat durft Sandra gewoon even niet. Oh, ik heb ook hockey gedaan. Oh, leuk. Eén dag. Oh. Ja, dat doen altijd meiden. Die doen zo hihihihi, weet je wel. Ik denk dat ik wel een soort van de Sandra goed speel. Zou ik hem gewoon fucking hard scotten? Gewoon zeggen, yo, ik wil je niet. Doei. Zou ik dat doen? Ik ga even... we hadden training en een jongen sloeg met de stick op mijn enkel. Hij probeert grappig te zijn. Dat... Leuk. Zeker weten. En ja, toen heb ik hem een paar keer geslagen natuurlijk. Dat begrijp ik wel natuurlijk. Oh, ik kan niet zo snel typen. Sorry daarvoor jongens. Ik voel me zo schuldig. Ik ga even verder chatten. Ja, ik ga gewoon even verder chatten. Want ik ben niet zo'n type. Sandra die vindt het niet leuk dat hij zomaar met hockey sticks wordt geslagen en zo. Sandra wil. Mag ik misschien een nummer? Oh, wat erg. Ik ga een nep nummer doen, jongens. Niet denken dat het mijn nummer is. Dat jullie denken, oh yes, ik heb Artis nummer. 06. 2, 5, 6, 7, 8, 7. Ik hoop dat dit genoeg cijfers zijn, anders zijn we de lul.
Natuurlijk. Maar maakt niet uit. Dit is goed. Kijk eens. Huppakee, je nummer. We gaan stoppen. Hij gaat sowieso zeggen dat nummer is fout. Ja. Er mist een cijfer. Haha. 1. Oké, stoppen. Ja, is het dus mooi geweest. Ik hoop dat jullie hebben genoten van deze video. Doe alvast een duimpje omhoog. Abonneer op mijn kanaal hieronder. Laten we gewoon de 500 halen. De 1000 zelfs halen. Laten we dat gewoon lekker doen. Jullie mogen een personage hieronder in de reacties zetten. En dan ga ik die volgende week uitkiezen welke het wordt. En misschien komt jouw personage wel bij praatanoniem.nl. Ik hoop dat jullie een beetje genoten hebben. En ik zie jullie bazen weer later.